Dat D66, hè, dat is zo venijnig bezig, hè, met hun klimaathobby. Ja, dat nu. Onze jongetje Jette, ja, die heeft zich een beetje verrekend, zou ik maar zeggen. Oh, even een klein foutje gemaakt, ja. Want die is zo druk met zijn windmolentjes. En die hele Noordzee is hij aan het volbouwen. En wat blijkt nu, voor de komende 20 jaar, hè, is het 40 miljard duurder. De windmolens op zee, de windenergie, 40 miljard vinden. Hé, ja, de kabeltjes zijn duurder, het personeel is duurder. De laadstations die de stroom moeten verspreiden over het land, allemaal duurder. Alles is duurder, ja. En experts op dit gebied, die vertellen ons nu al, het wordt de komende jaren alsmaar erger en die windenergie wordt maar duurder en duurder. En zolang je geen kernenergie neemt, die windenergie, dat wordt nog wat hoor, vrienden. Ja, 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 ja. En dat alleen maar omdat ze haast hebben en dat moeten ze doorduwen nu. En dan worden allerlei fouten gemaakt, ja, en die maken ze nu al. En straks, dat heb ik al een paar keer gezegd, over 10, 20 jaar, dan komen er nog veel meer fouten aan het licht. En dan blijkt dat dus een enorme blunder te zijn geweest om ooit te beginnen aan die windenergie. En nog even wat, die 40 miljard vrienden, die worden teruggehaald bij jullie, hè? Ja, dat moeten jullie betalen. Ja, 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 ook nog een keer, hè? Want er werd gezegd, nee, dat was groen en dat was allemaal veel goedkoper en beter en, oh jee, wind en zon en, ja, en nou? Ja, straks kan je gewoon gaan schuiven. Dat is het gewoon, ja. En nog even wat, van die 40 miljard had je gewoon kerncentrales kunnen bouwen. Nederland heeft gewoon 2 tot 3 kerncentrales, grote kerncentrales nodig. Om Nederland aan energie te helpen. En elke kerncentrale die kost 10 miljard, dus 30 miljard. En dan had je het hele land gecoverd met energie. Dan waren we van alles af geweest. Had je nooit de hele Noordzee hoeven volbouwen met molens. Het is toch wat, vrienden. Had je nog 10 miljard over gehad en dan had je lekker een beetje kunnen verdelen, hè? Onder de mensen die het niet zo breed hebben. Ja, dat had je al. Nee, dat doen we allemaal niet. Nou, vrienden, hey, gooi het maar in mijn pet. Hey, Den Haag.